Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Onderwijsvakbond CITEC heeft gisteren alle chauffeurs van het schoolvervoer gevraagd niet te gaan rijden, maar om 6 uur 's ochtends te melden bij de sede van CITEC. Dit uit protest tegen het feit dat de overheid al maanden wacht met het betalen van het schoolvervoer. Ook zou de overheid zich niet houden aan alle regels. Men is het vooral niet eens met de recente beslissing van de minister van Onderwijs om scholieren van 17 jaar en ouder een pas te geven waarmee ze met de ABC-busbedrijven naar school kunnen gaan. De Curaçaose regering heeft juridisch advies ingewonnen over hoe nu verder stappen te ondernemen tegen meer dan 30 personen die werkzaam waren in een raad van commissarissen van een Curaçaose overheids-NV in de periode tussen 2010 en 2012. Volgens minister-president Eugène Ruggenaat moet worden onderzocht of deze mensen persoonlijk aansprakelijk kunnen worden gesteld voor wanbeleid. Er wordt nog steeds onderzoek verricht naar de oorzaak van de explosie in de Columbusstraat 2 dagen geleden. Het gebeurde in Punda en een medewerker van een nummerkantoor raakte daarbij zwaar gewond. Ze is gisteren naar Colombia vervoerd voor behandeling aan de brandwonden die ze heeft opgelopen door deze explosie. Curaçao is een luchtvaartmaatschappij rijker. De Duitse luchtvaartmaatschappij Condor vliegt vanaf nu eens per week op woensdag tussen Frankfurt en Curaçao. Condor bestaat al meer dan 60 jaar. Ministers Zita Jezus Liitu en Armin Conquet waren gisteren aanwezig bij de eerste landing en zijn blij dat Curaçao een nieuwe verbinding met Duitsland heeft. In de afgelopen periode bracht Air Berlin Duitse toeristen naar Curaçao, maar dat bedrijf is failliet gegaan. Volgens Zita Jezus Liitu zijn juist de Duitse toeristen zeer geïnteresseerd om naar Curaçao te komen. Sinterklaas komt op 17 november aan op Curaçao samen met zijn Zwarte Pieten en dan begint het grote feest van de kindervriend. De Nederlandse organisatie Kick-Out Zwarte Piet wil tijdens de intocht van Sinterklaas ook gaan demonstreren op Curaçao. De actiegroep demonstreert dan tegelijkertijd in 18 Nederlandse gemeenten tegen Zwarte Piet. Eerder was er op Curaçao ook al protest tegen Zwarte Piet, dat gebeurde onder de naam Piet by Vliet. Professor Age Bakker, de voormalig voorzitter van het College Financieel Toezicht, is de nieuwe voorzitter van de Raad van Toezicht van het Pensioenfonds Caribisch Nederland, PCN. Dat is het bedrijfstakpensioenfonds voor de overheids-, zorg- en onderwijssector op Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. Bakker is aangenomen voor een periode van 4 jaar. De komende jaren zal er op Bonaire, Sint-Eustatius en Saba meer gesproken worden over een invoering van een verplicht pensioen. Bakker zal in die situatie ook een rol hebben. In de nacht van woensdag op donderdag heeft een man in Amerika 12 mensen doodgeschoten. Het gebeurde in een bar in Californië waar op dat moment country music werd gespeeld. De man was gekleed in een zwarte trenchcoat en gooide eerst rookgranaten naar binnen voordat hij de mensen doodschoot. De man zelf is ook overleden en de politie is nu aan het onderzoeken wat het motief voor de schietpartij is geweest. Het Openbaar Ministerie in Nederland heeft 10 jaar straf geëist tegen een piloot Ingmar S. Hij komt uit Nieuwkoop en hij wordt ervan verdacht een weerloze vrouw van middelbare leeftijd urenlang mee te hebben genomen en meermaals te hebben verkracht. S. zegt zelf zich niets te kunnen herinneren van het ontvoeren en verkrachten van de vrouw. Hij heeft bekend, maar zegt zelfs niks meer van de dag te kunnen weten. Voor hij de vrouw verkrachtte, bracht hij zijn kinderen naar school. Na afloop ging hij gewoon weer terug naar de school van zijn kinderen alsof er niets aan de hand was. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.